Als aan het wordt er voor de blokfluitspelers van Goed Hout Ensemble van de Waldzang uit Boetenpost een simmerdij organiseren. Ik mensen moet nog in deze dag gaan komen om mooie muziek te maken. Dit onder leiding van muziekleider Stella Batjam. Nou, Stella heeft ooit de zomerdag ingesteld als intermezzo in de zomervakantie. Zij, dan is het een hele dode tijd. Iedereen laat die fluit in de kast liggen. Dat moet niet. Dan begin ik met een achterstand in september. Dat wil ik dus niet. Dus ik ga iets organiseren. En dat is de zomerdag geworden. En dat is al een traditie van een jaar of 10, 12 denk ik. Dat hebben we oorspronkelijk gedaan met de Goedhout zelf. Maar daarna werden steeds meer gasten uitgenodigd. En nu zitten we ongeveer op half op half. De helft van de mensen uit het Goedhout Ensemble en de helft mensen van buitenuit. En dat maakt het heel erg leuk en levendig. Eigenlijk is het leukste als aan het eind van de middag alles gewoon samenkomt en het helemaal past en klikt. Met alle accenten die Stella eraan ingebracht heeft. Hè? Want de noot kan iedereen wel spelen. Maar hoe je het speelt is natuurlijk aan haar. Hè? Dat is natuurlijk de fine-tuning.